Dini Veenstra uit Wergeer had een bennenwijn vol ljouwen te kranten. Ze bezwargen altijd al de Telegraaf maar eens betiet. Nou krijgt ze de Frieske kranten direct nog bij. Ze zetten wekken ten wat jedder, maar je er net rouwig om. Nou, dat je verder de hele dag weer vrij bent. Hè? En het is lekker rustig, dus het schiet ook lekker op. Ek voor de lezers is het oors als oors. Nou, ik moet altijd 's ochtends vroeg weg. Om 7 uur ben ik al meestal met de auto richting het oosten. En eigenlijk heb ik niet zoveel aan die ochtendkrant. Dus eigenlijk vind ik het wel jammer dat ik 's avonds niet vers nieuws in de bus vind. Op de redactie van de Ljouwerte kranten zou het oors op een maandtiet een drokte van belang wezen. Ze krekt van de deadline, maar het is nou haast uitstoon. De deadline is van nou aan nachts. Alle titels voor een maasbrugje dat je het speciaal organiseren is. Wij moeten ons nieuws toch overdag halen. En we beginnen misschien ietsje later. En nu heb je de hele avond de tijd om je nieuws binnen te halen. En bij de middagkrant kon je 's ochtends nog snel eventjes je laatste nieuws scoren. En dat verschuift nu naar de avond. Dat een gemeente die bot uitrent, of er begint om 11 uur een hoestebaan of zo, dan zit het meer op het horloge te zien. Want over het algemeen wie het zou kunnen moes, hele lette gemeenten of dingen die naast gebeurd zijn, dan komen we nog heel nog goed uitzieken. En nou is het meer op, dat is meer op haren en snaren. Maar goed, dat gebeurde dat moes vaak. Van kunnen we dit nog meenemen of niet? Waarom ben je omgegaan naar Mjaaskranten? Om te beginnen kunnen we de kranten nou nachts drukken. Ten jaren het Dagblad van het Noorden. Dat maakt het productieproces goedkoper. De kranten wordt nou bezwargen met de Telegraaf. Dus we voorzien yield met distributie. En journalistiek is natuurlijk ook interessant. Wij hebben nou een heel soort eigen verhalen die het in de rin van de dij wat voortlekken naar orenmedia. En in elk geval in de beleving van de mensen die het aan het einde van een beetje de kranten joggen. En ook hebben we die eigen verhalen eerst fijn presenteren.